In 2022 opende de sloopkamer in Dokkum haar dwarren. Maar nu, na 2,5 jaar, is eigenaar Sandra van der Gaalien uitsloopt. Wij zijn op zoek naar een overnamekandidaat. Iemand die enthousiast wordt om een raceroom over te nemen. Ik draai het in principe alleen en we gaan litsen en het is altijd weekendwerk. En na 2,5 jaar houdt het mij net meer de energie die het eigenlijk jaar maakt. Plus het is gewoon hartstikke druk. En ik wil ook een keer op een sneun spontaan op een terrasje zitten kennen. Op een gegeven moment is het gewoon steeds meer zin in het hennen. En mijn man die zit bijvoorbeeld bij de Brommerclub en die wil lekker een keer voort, maar dat koe haast nooit, want we gaan litsen. Dus dan maar weer oppasziekje en die is al een paar dagen voort, dus je wil lekker, je wil net alles bij de pakers en bijbels daar lezen. Doch zullen ze het echt wel missen. Kom je hele leuke, hele verschillende mensen voorbij. En je hebt zulke leuke gesprekken soms, dat kun je net, dat kun je eigenlijk net uitlezen. En eigenlijk iedereen is blij. Dus dat doet je echt wel wat. De locatie dat ze nu inzetten is net voor altijd. Maar Sandra zoekt zeker wel een toekomst in het bedrijf. Nou, we staan natuurlijk ook in een pand wat op termijn sloot wordt. Dat wordt het hopelijk nog wel 4 jaar of langer. Dus op locatie trots zetten, maar mocht hij zo enthousiast worden, het hele concept kan ik maar aanbeuren naar bijvoorbeeld Ljout of naar een groter plak. Ik denk dat dan die volledige bestaande wel uitheilig is. Rond het begin van de jest was een nieuwe eigenaar van haar. Sanet, dan houdt het op en sluit de sloopkamer.